Dan hebben we een interview gehad met Cares Issings. Zij staat eind van deze maand op 29 mei en 30 mei in het auditorium van de Centrale Bank samen met Popchi Soli. En het gaat over die diva pa divinidad. Ik moet het goed zeggen. En daarbij komen vragen aan de orde over hoe we de krachten kunnen bundelen in plaats van ze te meten. We vroegen Cares wat het precies inhoudt. Ten eerste, als we het hebben over de vrouwelijke kracht, dan is het belangrijk om daarbij stil te staan. Een heleboel mensen zullen dan denken van, oh, dan is het voor vrouwen. Nee, het is ook voor mannen. Want de vrouwelijke kracht, we hebben het vaak over Tata Dios, maar we hebben het over Mama Terra. En Mama Terra, dat is de voedende kracht. Ja. En daar gaat het om, hoe kun je jezelf voeden. En wanneer je jezelf voedt, dan heb je genoeg om iedereen om je heen ook te voeden. U brengt het nu als iets moois, maar het is ook iets om te lachen, neem ik aan, het seminar. Ja, het is... Het kan ook niet anders. We maken ook een hulde aan mijn moeder, Nidia Ecurie. Die zou dit jaar 100 jaar zijn geworden. En als er geen humor in zit, dan kunnen we het niet over Nidia hebben. Nee. En sowieso heb ik als haar dochter altijd ook mijn eigen one-woman shows gegeven. Met alle typetjes die er dan bij komen kijken. En ja, wat Nidia altijd deed, was mensen een spiegel voorhouden. Met die sketches, met die typetjes. Zodat je jezelf een beetje erin herkent en misschien toch wat mooier wil zijn dan wat je voor wordt gehouden. En we zien het al op de achtergrond. Het is een bijeenkomst Cares Issings en Popchi Soli. Jullie werken samen tijdens deze bijeenkomst. Ja, Popchi Soli, daar ben ik helemaal verliefd op geworden. Dat was met de kinderboekenweek. Toen had de bibliotheek me gevraagd om een presentatie te geven, dus met kinderen bezig te zijn. Het was een eind van de vakantieperiode. Ja. En na mij kwam iemand anders en ik ging al weg. En toen hoorde ik haar beginnen, dat is Popchi Soli. En toen ben ik gewoon een half uur gaan zitten. Ik heb me echt dubbel gelachen met hoe dat zij de kinderen entertaint, terwijl ze opvoedt. Dus dat is echt heel erg mooi. En ze doet het met kinderen, maar deze keer doet ze het met volwassenen. Met de vraag van, wil je weer met de onschuld van het kind naar het leven kijken en dat mooie dan weer oproepen? Maar beide, ook Popchi, vol met energie. Cares ook vol met energie als jullie daar gaan staan. Het is dus explosief. Het wordt een explosieve avond dus. Ja. En het is in de auditorium van de Centrale Bank. En wat je ook al zei, het brengt ook een hulde aan het 100-jarig jubileum van Nidia Ecurie. En er wordt een speciale fondsenwerving voor jongeren gepresenteerd. Ja, dat is het programma Kishikibo Sinti, waar we mee zijn begonnen. En Popchi Soli is daar eigenlijk de spokesperson van, maar zij geeft les op school, dus kon er vandaag niet bij zijn. En Kishikibo Sinti, dat is een programma voor ABC-jeugd, dus al de jeugd van de 3 eilanden. En dat zijn jeugdboeken, dus niet alleen voor kinderen, maar boeken in het papiamento en papiamento, waarmee we eigenlijk talenten scouten. Dus die boeken, daar kun je naar luisteren en lezen tegelijkertijd. En dat is dan, ja, ik heb strabisme en heel veel mensen kennen dat niet, want dit is wanneer je dubbel ziet. We kennen dyslexie, maar we kennen strabisme niet. En een heleboel mensen hebben problemen met lezen. Dus als je leest en luistert tegelijk, dan helpt dat jou over die grens heen. Dus daarom sowieso papiamento en papiamento. Ja. Want ja, ik kan niet kiezen tussen de eilanden. Ja, ik ben eigenlijk een dinosaurus, want de Antilliaan is een uitstervend ras. Maar ik blijf houden van alle 6 eilanden. Goed zo. En het blijft allemaal thuis, dus vandaar in de 2 talen. En dan heeft het boek geen illustraties, maar blanco pagina's. En dan kan degene die leest en luistert daar een paar aantekeningen maken om een kunstwerk naar ons op te sturen. Sorry. En met dat kunstwerk kun je 12 weken coaching winnen. Zodat je je kunt ontwikkelen in de kunst die je zelf wilt ontwikkelen. Dus je kunt een artwork schrijven, zeg maar, je kunt wat schrijven. Je kunt een sculptuur maken, je kunt een rap maken, je kunt een videootje maken. En dan ja, alle verschillende dingen die je daar dan van kunt leren. De school doet de jeugd tekort aan creativiteit. En daar zijn wij nu even voor om... Mijn moeder was dus kunstenaar en ik wilde naar de kunstacademie, maar vroeger was dat, nee, van de kunst kun je niet leven. Nee. En dat kun je wel. Misschien
niet met een kasteel. Mhm. Maar er zijn genoeg mensen in een kasteel die van de kunst leven. Maar waarom leren we onze kinderen niet op school? Waarom is het altijd, je wordt verpleegster of advocaat? Waarom niet dirigent? Waarom brengen we hun niet de creatieve kant bij van het leven? En daar verder ontwikkelen, Ja, want als je je kinderen creatief leert denken, dan denken ze in oplossingen in plaats van in problemen. Ik vind het mooi. Ja. Ik ben ook heel benieuwd naar de avond. Het wordt een mooie avond. Het is op 29 mei en op 30 mei. Mensen kunnen tickets halen bij Ticketpoint Zeelandia. Of ze kunnen een WhatsApp-nummer sturen naar 5201746. Dat ben ik. Maar er is één opmerking die we daar nog over moeten maken. Dat kaartje, dat kunnen ze bij mij bestellen. Dat nummer wat daar staat, dat is mijn nummer. En als je kaartjes wil, dan moet je me appen. Dan gaan we in gesprek en dan kan je via mij je kaartje kopen. Ja. Maar het belangrijke is, als je bij Ticket Sales koopt, dat komt zo direct op het scherm, neem ik aan. Dan staat er hier je naam en je ID-nummer. Dat moet je dan invullen en naar mij toe appen, zodat ik je op de lijst kan zetten van mensen die dus mee gaan doen. En anders kom je de auditorium van de Centrale Bank niet in. Activabo-kaartje. Zeg het duidelijk. En ik hoop dat heel veel mensen zullen komen. In ieder geval heel veel succes met de 2 avonden. Bedankt. Het wordt zeker iets heel bijzonders. Ja, het wordt zeker iets moois. Het wordt mooi en het wordt lachen. Goed zo. Maar als je Succes. daar